Maar we beginnen deze uitzending met zaalvoetbal. De zaalvoetballers van het Knooppunt uit Amsterdam gaan vrijdagavond in de bekerfinale tegen Hovo Cubo uit Horen. Daar hopen ze de eerste prijs uit de geschiedenis van de club te winnen. We zijn hard aan het trainen. We trainen tactisch. De groep is scherp. Dus het moet goed komen. Maar als het aan mij ligt, dan wordt het de eerste prijs een Knooppunt. Ja, de meeste jongens die hier voetballen hebben natuurlijk al heel wat prijzen gewonnen. Dus iedereen weet wel al een beetje hoe ze ermee om moeten gaan. Ja, hoe is het om dat te doen tegen Hovo Cubo, jouw oude club? Ja, wel mooi. Het is op zich een spannend potje. Ik denk dat Hovo een sterke fase is beland op dit moment. Ik denk dat wij een stuk of 5 spelers hebben die daar in het verleden hebben gevoetbald. Dus ik denk dat we allemaal wel heel erg gebrand zijn om die wedstrijd te gaan spelen. Ik denk dat iedereen dat wel heeft. Iedereen wil wel tegen zijn oude club, doet hij extra zijn best. En bij mij is dat ook zo. Dus nee, zeker geen nagevoel. Het is misschien des te mooier om tegen Hovo Cubo een prijs te pakken. Ik vind het juist wel leuk om tegen ze te spelen. Het is natuurlijk mijn oude club. Ik heb daar natuurlijk 2 verschillende prijzen gewonnen. Maar desondanks ben ik nu bij het Knooppunt. En wil ik mijn best gaan doen om de eerste prijs binnen te gaan halen bij het Knooppunt. Wat weegt zwaarder, landskampioenschap of beker? Beker is 1 wedstrijd. Je speelt 1 finale en die moet je winnen. En in de competitie spelen 4 play-offs, dus dan kun je nog dingen rechttrekken. De play-offs is al in zicht voor ons. Alleen je moet natuurlijk ook de bekerfinale willen winnen. Om ervoor te zorgen dat je echt klaar bent voor de kampioenschap. Maar op zich hebben wij natuurlijk een ploeg met heel veel jongens die ook veel finales hebben gevoetbald. Veel prijzen hebben gewonnen. Een trainer die de nodige prijzen heeft gewonnen. Dus op zich, als je kijkt naar de ervaring binnen de groep, denk ik dat je er klaar voor moet zijn. En ook gezien het weer naar de beker weg naar de finale toe, hebben we lastige tegenstanders met Lebo en FC Eindhoven uit mogen schakelen. Dus ik denk dat je daarin ook jezelf moet belonen in de finale om ook echt een prijs te gaan pakken. Slapeloze nachten, gaan die nog beginnen? Komen die nog? Nee, die zijn er niet en die gaan ook nooit komen. Zodra we fluitsignaal horen, gaan we ervoor. Of gaat het worden? Ik denk wel 5-2 voor Knooppunt. Ik hoop een dik pak slag. Maar ik weet het niet. Ik hoop alleen dat het in ons voordeel zal zijn. Hoe we ook een overwinning over de streep trekken, maakt het allemaal niet veel uit. Maar ik denk toch een overwinning voor Knooppunt.